Supporters van Cambuur kon Nieuwert haar het ophellen op een eerste dag van de club in Ljouwert. Honderden fans kwamen naar het stadion om op een foto te doen met de spelers, om een roenlieding te krijgen door het stadion of om het laatste tenue voor het nieuwe seizoen op te hellen. Waar bent u naar op zoek? Ja, hij wil graag een shirtje, toch? Ja. Wat voor shirtje moet er komen? Cambuur natuurlijk, hè? Ja, Cambuur shirtje? Ja, natuurlijk. Hoe groot Cambuur-fan ben jij? Ja, ik ben nu ook weer ballenjongen. Vorig jaar mocht ik soms weer vallen. En dan ben ik weer ballenjongen geworden samen met hem. Waarom is een open dag van Cambuur nou zo leuk? Nou, er komen heel veel mensen op af en er is heel veel plezier en altijd leuke sfeer. En waarom is Cambuur de mooiste club van Nederland? Alleen die kleuren al, hè. En dat er nog nooit een club is geweest met zoveel goede supporters. Ik ben bijna elke thuiswedstrijdje. En nu het wedstrijd, nou net echt. Ik ben wel bij de kwartfinale wedstrijd van de KVB-beker, Twente-Cambuur. Maar voor de rest dit seizoen nog net. Grote vraag het komend seizoen is of Cambuur het noodslag is om te promoveren naar de Eredivisie. Dit wordt moeilijk, maar ze gaan het wel aan. Toch hartst vertrouwen? Ja, als dat net haast dan komt, zeg ik net z'n vier. Hij is maar correct, jong. Ja. En de spelers van Cambuur zijn aardig op dreef. Ze won juist jong haar eerste oefenwedstrijd, maar 5-0 van DTD.